Maar ze komt er maar tegen. En gebakken bananen met. Bananen. Ik zie dat jij je toch hebt gepakt. Gaan we op vakantie? Ik weet namelijk voor niets af. Wat zijn voor plan je goedkope liefje mee te nemen? Wat zei je? Leg je wapen neer of ik schiet haar neer. Wees toch maar. Als jij haar niet schiet, gaat iedereen